Digitale schermen domineren ons leven. Online lijkt informatie gratis te zijn en met een klik heb je elk boek morgen in huis. Is de bibliotheek dan nog wel relevant in deze tijd? Ja, er gebeurt hier veel meer dan alleen het uitlenen van boeken. Kom je graag studeren omdat het hier een fijne werkplek is. Je kunt er heel rustig werken. Daarnaast zijn we eigenlijk de enige plek in de stad die 7 dagen per week open is voor studenten om te studeren. En waar ik in ieder geval alles zeker afkrijg op het eind van de dag. Dus dat corona redelijk voorbij is het belangrijk om dat hele sociale leven weer op te pakken. Om dan niet thuis te hoeven zitten, maar dat je eigenlijk ook elkaar motiveert als je anderen ziet studeren. De doelstelling van een taalcafé is tweeledig. Allereerst de mensen proberen wat Nederlands te leren. En het andere doel is om mensen bij elkaar te brengen. Ik wil leren meerdere talen van Nederland. Wij zoeken cursus Nederlands taal. Mij zegt mij, kun je gaan naar het taalcafé? Hier in de bibliotheek ik leer Nederlands 2 maanden. Je hebt mensen die met heel weinig zelfvertrouwen hier binnenkomen. Moeten we echt zeggen, hier kun je geen foutje maken. Die mensen hier helpen, aardige mensen. Ik ben blij. De provincie Limburg ondersteunt de bibliotheken omdat het zoveel meer is dan een plek waar je een boek leent. Mensen worden daar ook ondersteund in leesvaardigheid, in taalvaardigheid, wat heel erg belangrijk is. En wat de bibliotheken doen, is een steunpunt inrichten voor mensen die het heel moeilijk vinden om langs een digitale weg, dus via de computer, contact te hebben met de overheid. Ook dat soort steunpunten zijn in de bibliotheken. En dit is de wereld van digitalisering. Er zijn ouderen die vaak achterop raken. En wij helpen ze daarmee met een heleboel vrijwilligers om toch een beetje digivaardig te worden. Ik heb een theecursus gaan doen omdat de bank in Kerkrade gesloten is, de bank in Heerlen gesloten is, waar ik 1 keer per maand aan internetbankieren ging. Dus die mogelijkheden die heb ik nou niet meer. Ik ben niet zo'n online mens. Ik doe het liever op papier. Ja, de mensen die hier binnenkomen durven eerst helemaal niks met de computer. Ze zijn eigenlijk nog bang om het toetsenbord aan te raken, bang om iets verkeerd te doen. Ik wou graag computerles leren, dat het toch afhankelijk is dat je niet iedereen na moet lopen. Naarmate de cursus vordert, zie je ze zelfstandiger worden. Nou, de mensen die ons hier begeleiden, die zijn heel gezellig. En je kunt vragen wat je wilt, het is er niks te veel. En je kom je met plezier terug voor de volgende les hier te volgen. De maatschappij vraagt veel van burgers. Verwachten ook dat burgers digitaal vaardig zijn, taalvaardig zijn. Dat geldt niet voor iedereen. En verder zie je overal in onze mooie provincie dat het echt de sociale plekken zijn waar mensen samenkomen. Waar ze soms een kopje koffie drinken, waar ze elkaar ontmoeten. En het is fijn dat wij mensen hulp kunnen aanbieden daarin en daarin kunnen ondersteunen.